rieters, wat tekst? 1000. 1000? Ja, ik denk wel dat er wat 1000 binnen. Er komen alleen nog maar meer. Want de koningin dus degen in soer, die laat aan eikens. Dus als die degen in soer, dan worden geen eikens meer lijn. En dan gaat de kolonie helemaal dicht. Zit hieronder ik nog? Er zit het nest waar de koningin in zit. Want die kind natuurlijk net bovenin lezen, want als er wat gebeuren zou, dan moet ze natuurlijk wel heel veilig eronder inzetten. Zonder zullen we joek ervan krijgen. Hij is al wel joek. Oh, het lijkt het wel eens of... Oh, Marieke! Een spin! Wat een ding! Verschrikkelijk! Nou, ben je toch bang voor spinnen? Ja. Ja, een heel soort meisje ben bang voor spinnen. Maar de meeste spinnen die doen helemaal niks. Toch wie het wel goed is, dat je kriebel viel. Dus. Want stel dat het zo'n emel er was weer, die ontsnapt weer. Nou, dan is nou onder de bulten zitten. We hebben meer centuren nemen we dat dan niet dus waskeuren, als er wat onderhoorn is in onze omjouwing. Dus in eren, dan kies maar sjen en in eren, dan kies maar jaren, noors en roeks, dat het brongen is bijvoorbeeld. En de tongen, dan kies het preeuwen. Ik heel belangrijk, want ja, stel dat het iets lekkers eten worst en het is bedoeld, dan is dat toch wel handig als dat van tevoren roeken en preeuwen kist. Dan kies het steen laten, als we het ziek. Bij beesten is dat correct zo. Dus hun centuren die waarschuwen hun ik als er gevaar is, bij gelijk dat het bos in de brongen zit, kunnen ze gauw uitnaaien. Maar ik heel belangrijk, als er wat lekkers te halen is. Dus dan roken ze dat bijvoorbeeld en dan kiezen ze de heen gaan om het op te eten. En hoe we ook niet praat, weet je hem nou dat we vorige keer bij die Noorsbeertjes jongen, hè? Ja. Nou, hoe zagen die hun eten? Maar de Noors. Mooi de Noors, ja. Dus dat is een heel belangrijk centuur van de Noorsbeertjes. De Noors, kun ze maar roken. Daarom heet ze Noors. Precies. Zeg je hem dat die mieren heel tijd hetzelfde pad herinneren? En dat komt omdat als die mieren een keer een goed plakje voelen aan blijven te zieken, dan maken ze een geurspoor voor de andere mieren. Dus dan hoeft die net helemaal om te rennen te zieken. Dan kan die dat gewoon volgen, dat geurspoor, dat roeken ze dan. En dan kan die voortnaar dat spoor volgen en dan die lekkere bledjes staan. Kies ik sjen? Ja, ze keer vast zijn, dat zal ik wel eertjes, hè. Maar dat spoor volgen, dat doen ze echt, toch de geur. Ja, als ze bijvoorbeeld een bledje afsnijden willen, dan zien ze eerst wel even zien dat het een beetje een geschikt bledje is. Als ze dat horen kunnen. Ze zijn heel sterk. Dus er komt nou hier om een klutsie. Nou, volgens mij is het wel een paar keer zo zwier als dat het zelf is. Ze zijn wel hele grote spierbal. Zie je net. Weet je wat er iets voor, hè? Zullen wij eens even een boeten zien? Ja. Maar je wil even een moffen noemen, want het is wel koud boeten. Ja. Joet binnen Jorrit en Marieke voor de laatste keer bij Minke in dierenpark Aqua Zoo. Er is even zien naar welke bisten ze gaan. Dit is een Europese oehoe, jongens. Die heb ik kijk uit zijn hak hellen. Het is de grootste oelensoort die er is. En deze oele die is speciaal helemaal ongepast, het hele lief, om het jongen en bedonker. Er zijn hele grote eren, oranje eren, dat jouwt gewoon dat goed in een skimmer schenken. En die eren die zijn zo groot dat ze vast zitten in de holle. Dus ze kunnen net zoals wij alle kanten uitzien. Maar als hij wat zien wil, dan moet hij zijn hele kop draaien. Dus hij kan hem tot en nou eventjes de kop zuiver achterstevoor wel op dat lief zetten. Helemaal zo. Helemaal zo. Ja, en aan de andere kant ook, dus ze kunnen echt alle kanten uitzien. Waarom hebben ze oranje eieren? Nou, die kleur van de eren die heeft hem automatisch maar als ze juist in het skimmer jaaien of hoe dat. Dus deze oele, deze oehoe, die jaait in het skimmer. En die oranje eren die ben kennelijk goed ongepast om bij het skimmer zo volle mogelijk zien te kennen. Nou, de sneeuwon die we verderop hebben, die gele eren. Sneeuwon jaaien hoe dat. Dus die eren meer beter voor hoe dat. Dan zijn het hele grote, het lijken super wel iets mandarijntjes die ze daar in de holle hebben, zo oranje mensen. En het die mooie plumpjes, hè, dan denken wij misschien dat het eertjes binnen, maar dat is niet zo. Dat is meer voor onderling dat ze met elkaar communiceren kunnen. Dus dat de zien laten kennen dat het blij is. Of een beetje opwoont, zoals nou. Het is heel alert, het ziet wat er al gebeurt. Die plumpjes staan omheen. En heel bijzonder wat die oele kan, is dat hij heel zachtjes vliegen kan. Dus net dat hij net hut gaat, maar dat hij heel zonder geluid omkomen vlut. Dus zo'n moeske die rent dan met het skimmer tot het gas heen. En dan komt er zo zachtjes dat hij echt helemaal net die moes heeft, en bam, dan heeft er hem in.
Wat kinderen beter, jaren of zien? Hij kan beter jaren dan zien. Hij is echt helemaal ongepast om zo volle mogelijk geloed jaren te kennen. Jaren beter dan nu? Volle beter. Volle beter. Ja, is net een moes 100 meter verderop door gas erin. Nee. En Buba wel. Wat eet er al in? Nou, eet vooral moezen natuurlijk. En je krijgt er ook wel piekjes en ik wil moezen. Dus dat vindt er al wel lekker. Hoe zwier is die? Ze is zo'n 3 kilo. En dat is best wel een soort van vogel. Want bijvoorbeeld een jarenbaren, nou die is ik een hele kilo. En die is toch wel een stukje groter. Dus ze is flink onder gewicht. Maar wie heeft squallen voor zijn uilenbal uitpluist? Ja, dat is leuk. Wat ben dat dan, uilenballen? Nou, uilenballen, dat zijn bonkies en zo van die moezen die ze eet. En die kiezen net vertaren. Dus dat komt er al weer uit in een uilenbal. Dus dat spuit ze uit, zeg maar. En dat is een baltje met stikjes hier en bonkies. Dus alle onderdelen van zo'n moes die eigenlijk net goed te vertaren binnen voor die oelen. In het bakje daar zit nou zo'n uilenbal, zo'n braakbal, dat krijgt er hier van de oelen. En dan zie je ik wel, als je daar wat in begint te sterken, bijvoorbeeld, dan heb je een vjerke. Nou, een vjerke, daar zit net zo volle voedingswaarde in. En dat spuit de oelen dan wel uit. Dus dan zie je al dat die juist er kennelijk een vogeltje-achtig iets gewoon heeft. En als je dat zo'n beetje verder uitpluist, dan komt er ook nog wel eens een boonkje van het licht. Van een moes of een vogeltje of zo. Nou, dat kan er vanzelf niet mooi. Er zit geen vlees onder. Besje dat maar eens even, ja, dat kan toch direct nog wat leuks uit vinden. Echt, het is smarrig. Zitten er ook skedeltjes in? Hé, wat is dit? Dat is wel een heel interessant ding, wat is dat? Ja, wat is het? Bootje? Het lijkt wel Nee, wel dit is een... van de skedel. Volgens mij. Zie je, volgens mij de toskjes. Ja, dat heeft gelijk. Het is een... Stuk van de skedel. Hier nog. Hé, wat zou dat zijn? Nog een toskje. Ja, dit is echt typisch van de kop. Dit is een stukje van een gebitsje. Ja. Toch even dat het stonkt wel. Is het zo? Het klinkt net lekker. Ja, hier is nog iets. Shit, daar. Zie ik nou wat? Ja, dit is een pootje volgens mij. Ik heb een knien en die knien die is Snoopy. Maar altijd boven bij het nekvel, daar mag ze beetpak en hier mag ze onderhouden. Elke s'nachts dan maak ik het hak van de knie een mukje. Dan mag ze al dat vieze geweld dat hij pissen en poep heeft dat maar straleren en uithalen en in een kroor gooien. Daarna, als het leeg is, dan moeten we naar strieën. Ik wil letterlijk bobbelen, maar ik wil volle knieën.
ik eenmaal op school en zo. Hij kan wel goed jaren. Nou, meestal als ik hem niet hou, dan roep ik hem eerst en dan komt hij wel. Snoepie, kom maar. Kom maar. Het is een kanin die vol eet. En hij houdt heel veel van appelschiltjes en heer en weeks en zo. Zo, nou wat hebben we hier? De Aziatische kleinklauwotter. En die heeft hele gevoelige voorpoortjes. Dus hij zit maar die poortjes in het water te vieren. Al trekken lekkere dingetjes binnen, garnaaltjes of schelpjes of visjes of zo. En het doet er al hier op de tast. Dus hij shut vaak niet eens wat er doet. Dus een beetje omheen te zien. En ondertussen hield hij maar te vieren naar dat eten. Dus een beetje vergelijkbaar met de wasbeer. En die dieren die zit ik met zijn handjes in het water te wasken. En het is heel anders als een gewone Europese otter. Want die gaat vol meer op jacht naar de vis. Maar dit is het gewoon een beetje te vieren en dan komt er wat lekkers voorbij. Dus zijn veldje is heel gevoelig en dan viel dus die spinnik. Dus zij vielen dus heel goed die beestjes. Waar gebruiken ze die stut voor? En die gebruiken ze al als ze zwemmen om te sturen, dus als roeper. En als ze rechtop staan willen op de achterpoortjes, dan gebruiken ze hem een beetje extra steun te krijgen. Dus als tweede poort eigenlijk. En wat hij nou doet, hij gebruikt op zijn eigen geurken, die stut om die geur uit te smeren op zo groot mogelijk oppervlakte. Dus dat ze volle mogelijk van het verblijf naar hem roept. Staat er echt van, dit is voor mij. Wat doet hij nou? Nou, hij is een boertje, dus hij heeft iets in poortjes, heeft er zo'n dingetje van een els, een elzenpropje. Dat zit er lekker maar te boertje. Dus als je wel, die poortjes zijn heel gevoelig en dat elzenpropje is natuurlijk een beetje, dat viel weer wat oors, dan een steentje of zo. En dan is dat leuk om maar te boertje. Altijd bij sowieso hele boertelijke beesten. Dus je moet eigenlijk altijd wel maar iets van boertje, wat een sniel uit, matjes en glitsbaantjes. Dat vind ik gewoon heel leuk om te boertje. Wat zit er in die beer? Dat is een beermater. En dat is een allesieter. En beermaters kunnen heel goed jaren en ik heel goed roken. En ze kunnen eigenlijk wel met elkaar praten door die geur. Dus ze kunnen bijvoorbeeld vertellen dat er gevaar is of dat ze bang zijn. Maar als ze blij zijn of verliefd, dan kunnen ze dat al jaren om elkaar vertellen door die verschillende geurtjes. En we staan naar buiten het verblijf, er zit glas tussen, dus we roken ze net zo goed. Maar als er binnen is, dan kun je heel goed roken. Er is een hele aparte lucht bij hun. Een beetje naar popcorn rookt dat. Waarom vallen ze net uit de been? Nou, hij is die stut. Kun je die zien? Ze kunnen natuurlijk sowieso heel goed klimmen. Dus ze houden zeg maar, de poortjes ook vast. Maar zie die stut, dat is een hele lange stut en die is ook heel sterk. En die kun je eigenlijk wel om zo'n toeken heen slaan. En dan kun je eigenlijk een soort van hongerrem met het aan. Dan zitten ze lekker stevig. En ze broken ook voor evenwicht. Nou, zien we deze kant eens uit? Oh, zo jongens. Wat is dat? Nou, je kan je hem eens even zien als je hem smaak wel goed ontwikkelen is. Ja, maar eens even op het bankje zitten naast de giraf. Nou, wat is dit? Dit is de smaaktest. En in deze buisjes zit een hele gewone ding, die je al wel eens hoorn hebt, die je ook wel kennen. Alleen je ziet nou helemaal net wat het is, want er zit een bepaalde kleurstof doorheen. Dus ja, we hebben geen flauw idee wat het is. Dus een jouwtje... kleurstof ik? Nee, er zit geen smaak van de kleurstof. Dus het proost alleen nog wat er echt in het buisje zit. Dus een jouwtje maakt het van en nou, misschien heb ik zelf ook wel wat. En dan geven ze even weer hier wat het is. Even wacht, wat pril en dan probeer wel weer te gelijken uit. Ik weet het. Nou, steeds maar. Yogi. Ja, dat is mij ook. Ja. Ja? Dat is mij. Nou, dat dachten we al, hè? Sinaasappelsap. Ja. Ik weet het. Ik weet het. Wat is het? Sisi. Sisi no bubbles.
appelsap. Chocolademelk. Ja. Maar een roze kleur. Nou, volgens mij ben je wel slagen voor de test, want we vinden alles goed. Ja. Oké. Nee. Dus er is niks mis, maar je hebt zintuigen qua smaak. En hier hebben we op het nest. Ja, en hier hebben we de bevers. We zien dat ze wekker binnen, want ja, het zijn nachtbeesten, hè? Hierin. Gaan we hier er even nog heen? Word je rustig. Nog een beetje voorzichtig, want anders schrikken ze. Ze zijn net zo vol. Ik ga even voorop. En goed, door weer achter me tegen dan. Zo, kijk. Kom op. Als ik namen? Nee, zeg geen naam. Kom op. Nou, kom je maar even op een hurkje. Nou, zo'n bever kan net zo volle zien, maar hij kan wel goed roken. Zie, we laten hem even wortels zien. Nou, de hoed net leuk echt. Dan laten we diezelfde ook nog even een appeltje. Zie, zijn vriend. Zie je wel dat hij eerst roekt? Dus hij schudt net voort dat het een wortel of een appel is. Hij roekt even met zijn neusje. En dan denkt hij van, mooi, roek net. Deze ik. Oh, lekkere appel, die wil ik wel hebben. Maar het is wel iets blauw, hè? Want het was best een heel groot ding voor hen. En ze net zo goed was toen best, alleen nog maar er staat een heel groot vreemd ding best. Nou, bevers die hebben echt hele grote oranje tosken. En hij krijgt door jongen. En die kleur hebben ze net omdat ze net zo goed poetsen of zo. Maar die krijgen ze echt doordat ze dus knagen onder toeken. En in die bast zit kleurstof en dat hebben die tosken zo oranje. Ik dacht dat het kwam terug als ze al die wortels ziet, als ze daar zulke oranje tussen. Maar er zit ook wel kleurstof in natuurlijk. Wat heeft hij jaar het wietlof? Nou, dat vind ik wel lekker. Maar dat is juist wel weer, hè? Maar het eerst moet je nog eens en weer roeken. Dan denkt dat is wietlof, vind ik wel lekker. Is dat telt of volle te winnen? Nee, 4. Oké. Ja. Hij is zelf ook wel eens, hè? Dat als bijvoorbeeld iets is, dat is de eerste keer weer roekst van, goh, wat is dat lekker of zo. Ik roep patat. Roekst op. Hé, ik. Ja, ik. Zien we zien wat het waar komt? En dan wil ik gewoon eens nog eens achterna. Volgens mij rook ik het hier sterker. Net. Ja. Oh, lekker. Ja, het ruikt wel lekker, ja. Maar wat niet? Zintuigen ben ik wel fijn. Ja, hiet. Ja, dat is ik wel goed, hè. Als dan in één keer op iets zo, dus zo is het verbanen van bent.